in treger ma Bossorel. Intégralement. Ah ja. Ah ja. Qua herno is parti kerno de streker. Qua de herno. Een heb je wat gesteld, maar heb herno, kerne. Ah ja. Ja. Een is parti treger de Bossorel. Mais maintenant, tu le Bossorel dans opposition de Falawa, puis venkemi, gualesti, mais maintenant, quand tu trigger, mengi tilosti avrodreger, aga guskud, ingdiben et gandrekerni. Oh. We shall on time, pas mal. Dat is het. Mais bis bit. Best beter. Nuske racisme kin. Me gueshalla doma wa kastel sommas qua herno, pe vise gulti anto, più zo e daha. Ma vise un treger de vise dene betla kastel. Ah, maar wie zou er niet van hebben? Ah, la I hano qua, heel de hebben pe hen qua. Zo passeerde. Mais me stram on temik, guaperien que guapar mor on temik, mais peu uso amo de bar guap de ze riblourach déjà, peu le pays avait l'air de ze riblourach ama. Ha, ribloir, zo buzo zach. Jo, ze hebben tout lola, ze hebben pizzerien qua. Maar doe weer ribolaas ik avec kai on temik de la varie. Ja, ribolaas ik aan wien gemacht de gas ik ken we tot het bekaat. Agamato me smoke. Ah, ik Birmingham beschenkt don tam sta. Abo big gwella serpen de baas, pure serpen wa big gwel bas bolaze ge qua. Ah ja. O ja, bozo ne bedoel ne mad blijven zo. Het wordt tout de paar tout de wel a gosso abi stang qua, par tout is kin koos met de serpen bolaze qua. Agan banak qua, na gwel un tusik braas die go I hinu anto ba ho haas. Na laat wa serpen no ar. Ho gosse. A dit var ribotol, Peter Villard. Ik heb tout là derrière, mais. Ja, de Bossorel moest bekleden. Maar dat verlaat. Bossorel was zo de bitte laat. Non, zo pas fait à Villarreal. Maar een noa was qua her noa. Ahens toe de hezig maro wije. Ik ging je nee. Zes punten nieuw zonte. Door zang. Kastel. Hens toe de hezig maro wije die arme. Hij die. Nou ja, toch. Als zouden we moeten. Maar soms gwelt esconde hezig. Borde parkeren doet. En door de doer bij penalla. Ja, maar mijn nuske keesel zo. Gewoon. Ja, ik ging je nee. We zullen een kast dingen bij hun hergen. Nee, ga. Ja. Aga peverel, pe osquid, muske de zo. Nunc en damanaka. En tambien re. Ja, peverel, pe Israël re, de pe osquid. Muske de zo'n histoire quoi. Maar tout de hezig maro hega hens. Hergen nee. Aga ging je nee. Aga zes punten tout de greste zonta daar zangen gaan laten heen. Ganet kan je me voir place avec Igaz en Ganet kan dat piloja. Non, pas dat. Bas borde parkeer tout borden doa tout jonge mesgwel en nes kon naar de heze talapin niet meer waar man te zorg. A me change même es brummes op pimpo la tregen zo dat ding. Oh ja. Ja. Die meer dan ja. Om eens wel les doen. Ja. Kun je eens kijken zo? Dat is de keuze zo. Nee, niet zo. Kun je net even is? Ironic. Ironic. Hier wat bal. Moulage wa ben hier. Moulage wa ben hier. Ja, goed zo. Ironic wa bal. Voor de heen awanongade moesten het trehi ondoei. Dus op bal de wezel passen qua. Als je weken haar krampus, na drinken ne pilliga tot de walen mis bekleed laat, get bij zo lagen, wat banget kan na. Oh ja. Hier was zo'n man tibien. Ja. De neerhammer was kwartalig. Ja, dat zijn we. Limma zo'n wegen. Ja. Willen tambien. Maar nee, een was nog steeds goed. Merk zo de zon in papa. Limma pak van zo de holloen. Ah ja. Ja, juist ja. Eno. Ironic. Hier in gale buzuju koza trouw Daniel Milmisha quoi. Mais magor kin tiawtet daw dingul gelor, magor gan ba Bossorel petram no bekas de Bossorel. Ja. Meso gan Skrignac. Azad Skrignac. A goude treusplantet din Bossorel. En es gebeur die zaman ton ba Bossorel. Oh, no, lot zo bere koerd, maar het is, zo hadden zo bere koerd om de dammer, qua. Ja, je weet er aan, hè? Maar la, maar hoe zo de huldig op die, qua.